zou ik zeggen, Foxwil, top. Zaterdag weer een CE-sessie in Kolm van het boek Massa is Kassa van Peter Gillis. Bekend van de Ooststappen vakantiegroep en het SBS6-programma Massa is Kassa. Nou, ik moet zeggen, fantastisch publiek. Ik heb een mooi interview gehad. Ik heb denk alle vragen duidelijk beantwoord. Dus voor mij zou ik zeggen, Foxwil, top. Ook de manier hoe ze hier georganiseerd hadden, moet ik zeggen. Ja, met mijn zoon gaat het naar omstandigheden weer redelijk. Hij klimt er weer snel bovenop. Het was natuurlijk niet fijn wat er gebeurd is, een overval een week geleden. Ja, een week geleden, 's nachts om 2:15. Nou, hij heeft nog wel klappen geïncasseerd. Maar ja, het is een echte Gillis. Hij was slachtofferhulp gehad, dus hij gaat weer vooruit. Ja, kijk, Friesland is denk ik hartstikke mooi. We hebben het hier vandaag wel bekeken. Ik ben natuurlijk wel eens meer in Friesland geweest. Maar het is natuurlijk wel heel ver van huis. Dus als je eerst 2,5, 3 uur moet rijden, ja, dan rijd ik er heel veel voorbij. Maar of Gillis echt van plan is om een park in Friesland te iepen, dat is maar de vraag. Dit is eigenlijk net iets te ver weg. We doen ook heel veel met personeel onderling wisselen. En dan ligt daar net een beetje uit de route. Sorry. Ja, morgen gaan we weer naar Tilburg. Eentje is er afgevallen vanwege de corona. Was er eentje in Helmond, geloof ik. Die gaat niet door. Maar morgen gaan we weer naar Tilburg. Ik geloof 1 uur of zo. Ja, 12:30. 12:30. En dan gaan we daar weer mensen blij maken. Dus, Ja, met de eendjes gaat het eigenlijk perfect. Het enige wat er nu met de eendjes is, die ik uitgebroed heb, die kunnen vliegen. Dus die heb ik de vleugeltjes niet af laten knippen, want dat vond ik veel te zielig. En dat mag ook niet meer. Dus ik heb ze buiten gezet en ze kunnen vliegen. Dus ze vliegen van buurman naar buurman en dan komen ze weer een keer thuis. Maar ze zijn er nog steeds.